Bijna ieder jaar worden er 4 miljoen katten opgegeten in Azië. Dat en meer in de dingen die jij niet wist, in de nieuwe wat je niet wist over katten. Hey, ben jullie gasten? Ja, Yuri. Maar eerst even na de intro. En omdat de vorige episode van wat je niet wist over honden zo goed ontvangen werd, heb ik nu besloten om het over katten te houden. Want dames en heren, wisten jullie dat bijvoorbeeld vrouwelijke katten eerder linkshandig zijn en mannelijke katten eerder rechtshandig? En gemiddeld 24 kattenhuiden maken een jas. Het woord kat stamt af van het Latijn, waarin kat dus domestic cat betekent, oftewel een kat die als huisdier wordt gehouden. Het andere woord voor wilde kat is felis, oftewel felix. En de naam poes stamt af van het klankgeluid wat je kan maken, ps, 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 ps. Of poes, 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 als je een kat wil laten komen. En als een kat natuurlijk naar je toe komt, kan die ook springen. Een kat kan zowel gemiddeld 5 keer zijn eigen hoogte springen. Dat is best wel hoog, relatief gezien. En als een kat je kopjes geeft, is het eigenlijk niet omdat hij je lief vindt, maar omdat hij je eigenlijk wil claimen voor zichzelf. Hij zet daarbij een geur op je af, waardoor hij een andere kat kan vertellen, hey, dit is mijn baasje, mijn eigendom. En als een kat knort, dan knort hij op het ritme van ons hart, waardoor wij meer geneigd zijn om hem aan te halen omdat hij meer met ons overeenstemt. Als een kat trouwens op je afkomt lopen met een gekrulde staart, betekent dat hij respect voor je heeft. Als hij dat niet doet, heeft hij geen respect voor je. Oftewel, ik zou maar wat liever doen tegen je kat. En dat was dan weer voor deze wat je niet wist. Laat in de comments achter welke dingen ik volgende week moet bespreken. En zoals altijd, vond deze video leuker dan een groen duimpje. Wil je me laten zien de volgende keer? En de volgende keer zijn we dan terug met een nieuw wat je niet wist op Biotown. In ieder geval, tot dan en houdoe bitches. Bye!